Hallo, mijn naam is Jeroen Wijnker. Een vliegtuig vertegenwoordigt een hoge waarde. Veel meer dan de hangar waarin het onderhoud uitgevoerd wordt. Het blussen van de brand in een vliegtuighangar. Hoe zou u dat het liefst willen doen? Wilt u met een grote worplengte het blusmiddel op de brandhaard kunnen richten? Wilt u voorkomen dat het vliegtuig beschadigt door het gebruik van rolstijgers of hoogwerkers? Wilt u het onderhoud op elk moment en op veilige wijze kunnen uitvoeren? Wij hebben een oplossing bedacht voor al deze vragen, namelijk ons liftmonitorsysteem. Dit hooggeplaatste bluskanon wordt geleverd met een slede- en liftmechanisme. Als er een hotspot gedetecteerd wordt in de hangar, dan richt het kanon zich op de brandhaard. Dit kan automatisch gebeuren met behulp van een warmtezoekende camera, maar ook met een joystickbediening. Voor onderhoud en inspectie daalt het bluskanon langs de slede, zodat de werkzaamheden zonder het gebruik van een rolstijger uitgevoerd kan worden. Veilig, efficiënt en niet tijdsgebonden. Na uitvoering van de werkzaamheden wordt het kanon weer in bedrijfsstand teruggebracht. Mocht u vragen hebben over onze oplossingen, dan kunt u contact met mij opnemen. Ik dank u voor uw aandacht.